Ik moet zeggen dat ik zeer tevreden ben met de wijze waarop ik deelgenoot ben geweest van deze podcast, welke over allerhande issues heeft gehandeld die de samenleving treft. En ik ben zelf ook van oordeel dat dit soort programma's ook verder in die samenleving terecht moeten komen. Niet zozeer alleen via deze podcast, maar dat anderen dit ook overnemen om zelf ook issues binnen die samenleving aan de kaak te stellen. Mensen uit die samenleving uit te nodigen, mensen uit de regering uit te nodigen, het parlement, de universiteit, noem maar op. Als het gaat over volksgezondheid, met doktoren, artsen en verpleegsters praten. Als het gaat om het onderwijsgebeuren, met docenten, met decanen, met noem maar op, leerkrachten. Praten over de issues, dus de problemen die ons bezighouden in die samenleving.